brede rivieren met sleepboten die Aken voorttrekken. Polders, molens en kaarsrechte slootjes. Een vissersstadje waar netten op een voordek hangen tegen een achtergrond van oude geveltjes. Dat is Nederland. Nederland met zijn 2 wereldhavens waar ieder jaar tienduizenden schepen uit alle delen van de wereld binnenlopen. Nederland met een moderne industrie en met uitstekende snelverkeerswegen. In dat Nederland gaan ook in 1958 belangrijke en minder belangrijke dingen gebeuren. Mannen en vrouwen van dat land gaan daarbij een grote of kleine rol spelen. En al die gebeurtenissen kunt u als buitenstaander op de voet volgen dankzij radio en televisie, dankzij een groot aantal dagbladen en dankzij deze filmcamera's. De filmcamera's van een nieuw Nederlands journaal dat zich hierbij aan u voorstelt en dat voor u wil zijn een spiegel van Nederland. Het Amsterdams Jeugdtheater bestaat 5 jaar. Dit lustrum werd gevierd met een première van het Scapino Ballet. Al vanaf 1945 geeft deze enthousiaste dansgroep uitsluitend voorstellingen voor de jeugd. Een opmerkelijke prestatie, want het moet niet gemakkelijk zijn kinderen met deze kunstvorm te grijpen. Dat het Scapino Ballet is gelukt de jeugd te boeien, is zeker. Sprookjes komen tot leven door het Scapino Ballet. Een dansgroep voor de jongeren die uniek is in Europa. Aan de rand van het rustige dorpje Muiden in Noord-Holland, daar waar in vroeger tijden de Utrechtse Vecht in de Zuiderzee uitmondde, ligt nog een van de weinige kastelen in ons land die gebouwd zijn in de middeleeuwen. Het Muiderslot. Van buiten ziet het kasteel er indrukwekkend, gaaf en onverwoestbaar uit. Maar binnen in de keuken, vlakbij de grote schouw, ontdekte men jaren geleden een scheur die steeds groter werd. Slotvoogd Ton Koot waarschuwde de Rijksgebouwendienst en deskundigen kwamen de zaak in ogenschouw nemen. Ze meenden dat de oorzaak van de scheuren bij de fundamenten van het Muiderslot moest liggen. Bij een gedeeltelijke demping van de slotgracht kwamen herinneringen tevoorschijn aan belegeringen en oorlogen. Verder trad aan het licht dat de stenen bogen waarop het slot rust aan het verzakken zijn. Er moet wat gebeuren, anders gaat het dezelfde kant op als toen met kasteel Brederode bij Zandpoort, waar nu alleen nog de ruïnes van over zijn. Ook in de dierentuin zijn de feestdagen niet ongemerkt voorbij gegaan. Stemmig zaten 4 jonge welpen bij de kerstboom te kijken naar een chimpansee die zijn oudejaarsavond op deze manier begon.
Hij opende de fles volkomen vakkundig, maar de knal bleef achterwege. De welpen werden ook niet vergeten. Zij kregen bitterballen. Zo werd het begin van 1958 in de dierentuin een succes. In het Prinsenhof in Delft is een tentoonstelling geopend van een van de 3 grootste schilders van de Vlaamse school uit de 15e eeuw, Dirk Bouts. Behalve werken van deze in Haarlem geboren kunstenaar zelf, is er op de expositie ook plaats ingericht voor werken van schilders uit zijn omgeving. Dit schilderij behoorde tot de laatste opdracht van Bouts. Het is een van de 4 grote taferelen die hij in opdracht van de stad Leuven, zijn latere woonplaats, moest maken, maar nooit voltooide. De tentoonstelling Dirk Bouts en zijn omgeving kwam tot stand door samenwerking van België en Nederland. Met veel tamtam hebben honderden in Nederland woonachtige Surinamers hun oudjaarsfeest gevierd in het Minerva-paviljoen te Amsterdam. Onder de aanwezigen bevonden zich de gevolmachtigd minister van Suriname en de voorzitter van de Eerste Kamer. Het hoogtepunt van de avond vormde de verkiezing van Miss Suriname uit 13 gegadigden. De Surinaamse schonen hadden het niet al te makkelijk. Want de intelligentietest werd gesausd met vragen als: wat is de sinus en de cosinus van een hoek? Alle mensen, wat een opgave. Een van de meisjes scheen de jury van achteren te willen bekijken. Maar dat hoorde er niet bij. En nu de volgende. Hoe vindt u me? En eindelijk komt dan een eind aan alle spanning. Wie van deze 2 zal het zijn? Mavis Treurniet of Letitia Douglas? Ach, mevrouw Treurniet, treurt u vooral niet, u bent toch nog de tweede. De 17-jarige Letitia Douglas werd Miss Suriname. De spieren van Leeuwenhalle werden op Nieuwjaarsdag wat soepeler gemaakt voor de traditionele wedstrijd van de oud-internationals tegen de Haarlemse voetbalclub HFC. Een ander die de voetbalschoenen weer aantrok was Kik Smit. Namen met een vertrouwde klank, net als die van Bas Pauwen, Van Schijndel, Biesbroek en Van Roessel. Regen en natte sneeuw viel al bij de TOS. Maar weer of geen weer, de strijd tussen HFC en oud-internationals moet ieder jaar doorgaan. En ook nu werd daarop geen uitzondering gemaakt. Kik Smit begon het HFC al gauw moeilijk te maken. Het werd voor de Haarlemmers dan ook een te zware dobber. Toen HFC een aanval deed, kwam Leeuwenhalle op onzachte manier in aanraking met een schoen van de tegenpartij. Even leek het erop alsof hij de strijd moest opgeven.
Maar oud en taai zijn begrippen die ook opgaan voor de vroegere spelers van het Nederlandse elftal. Halle trok zich weer in zijn goal terug, vastbesloten het tot het uiterste te verdedigen. En toen kwam er een doelpunt in het voordeel van zijn partij. En even later had de HFC-keeper de bal weer voor het nakijken. Het spel eindigde met een welverdiende 5-2 overwinning voor de oud-internationals. De wedstrijd kon niet beter, het weer niet slechter.